Met Ctrl-Home ga je altijd naar A1. Dan denk je dat je met Ctrl-End naar de laatste cel toe gaat. Dat klopt, maar niet altijd. Als ik deze cel leeg maak en ik doe dan nog een keer Ctrl-End, dan denk je nog steeds dat dat de laatste cel is. Wat wel werkt, ga naar het tabblad Controleren en kies Werkmap Statistieken. Daar zie je voor het huidige blad wat echt de laatste cel is. G13.